sta hier in de kantine van het Reinhard College in Hulst. Niks mis mee zou je zo zeggen, maar er zijn toch echt plannen voor een heel nieuw schoolgebouw. Waarbij de 2 locaties van het Reinhard College samengevoegd worden tot 1 school. En die plannen die zijn vandaag keurig goedgekeurd. Nu is het contract getekend en is het ontwerp voor de nieuwbouw klaar en weten we wat er gaat komen. Ja, en wat gaat er dan precies komen? Daar zijn jullie ook een beetje bij verbonden, hè? Ja, de school gaat worden uitgebreid. We gaan een groter gebouw krijgen en andere gebouwen en delen die worden verbonden met wat we nu hebben. En het gaat gewoon een grote uitbreiding worden. Ja, onze nieuwe campus. We gaan ook 2 nieuwe sportzalen bouwen. We gaan ook een muziekschool bouwen. En een gezamenlijk project van meer dan 23 miljoen is toch een hele forse investering voor onze gemeente Hulst. Ik zit in de leerlingenraad op het Reinhard College. Dus wij mogen mee beslissen met belangrijke dingen die natuurlijk ook de leerlingen betrekken. Want zij zijn degene die uiteindelijk op deze school moet gaan leren. Ik ga toevallig nog 1 jaartje gebruik maken van dit schoolgebouw. Dus dan heb ik eigenlijk en dit schoolgebouw en weet ik ook hoe het nieuwe er helemaal uitkomt te zien. Ja, maar dit wordt al een beetje het verleden. Dat wordt ook wel een beetje verdrietig, denk ik. Ja, dat gaat wel jammer worden, want ik heb hier natuurlijk in dit gebouw op het moment veel leuke herinneringen gemaakt. Maar aan de andere kant gaat ook weer een nieuw hoofdstuk voor mij open, maar natuurlijk ook voor de school gaat een nieuw hoofdstuk open. Dus dat is wel heel leuk. Jullie hebben ook een aantal vergaderingen gehad over het nieuwe gebouw. Wat hebben jullie daar allemaal kunnen zeggen als leerlingen? We hebben goed kunnen klagen op dat gebied. Onze mening inbrengen van ook kleuren en thema's. En eigenlijk ook wat we nou het meest efficiënt vonden van klassen bij elkaar in de buurt. Dus eigenlijk goed onze mening kunnen geven. En denk je dat er een beetje naar geluisterd is ook? Zeker wel. Er is veel gelukkig naar geluisterd. En we hebben veel dingen kunnen aanpassen. We willen voor de zomervakantie van aanstaand schooljaar, dus juni 2026, daadwerkelijk starten met het bouwen. Ja. En dat gaat allemaal in etappes. Het gaat niet de hele school in 1 keer. En dan een goed jaar, 1,5 jaar verder, dan zou alle nieuwbouw afgerond moeten zijn. En we zijn nog lang niet klaar met onze mening op het moment, met de inrichting. Dus we gaan nog veel grote stappen maken, gelukkig. Dus van jou zijn ze nog niet af? Nog lang en na niet, nee.